Sexy. Yes, goed woord. Andere woorden. Lekker, ja. Ja, precies. Andere? Liefdeslied. Liefdeslied. Juist. Andere mensen nog? Sensueel. Sensueel. Goed woord. Dat is precies luchtig. Precies wat hij zei, daar wil ik vandaag aan werken. Precies wat hij zei, yes? Probeer het. Ik weet dat het ook altijd sommige mensen denken, shit, wil je sensueel gaan dansen. Net als een hard, een swag, confident, nu mag je sensueel gaan dansen, yes? Houd het in je hoofd. Oké? Ik was iets vergeten, sorry, ik was iets vergeten. My bad. Wat je krijgt is, bij het begin, krijg je eyes. Yes? Rol op. Clap. Dat is het. Say. Same. Bar. Home. Clash. Pa. Part. Yes. Krijg je. Weer een clash. Yes? Krijg je. Step. Hit. Hit. Je stapt uit met links. Je bent gewoon. Je stapt uit met links. Stap. Met rechts stap naar achter. Straight. Yes. 5, 6, 7.